Mijn naam is Sean van der Rijt en ik heet jullie van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Rijt Kick op de Week. Dat is een aanbelande aflevering 61. Wat hebben we deze week gedaan? Audi S4 Avant, de blauwe. Daar hebben wij wat aanpassingen aan gedaan, cosmetisch, maar ook wat onderhoud uitgevoerd. AMG GTS die in aflevering 60 wel eens voorbij kwam, een stukje maar. Daar hebben wij groot onderhoud aan uitgevoerd. De RX Spider die zo verschrikkelijk aan het roken was. Daar hebben we natuurlijk ook die mooie aangepaste uitlaat ondergelegd. Daar willen we even graag met jullie delen. Het geluid is gewoon fantastisch geworden. De RS6 van Don de Jong is gebracht. En die is helaas door vandalisme van voor naar achter bekrast. Zowel links als rechts. De Le Mans blauwe M3 4 liter V8 die komt voorbij. Ook weer een paar andere wielen gemonteerd en wat onderhoud. We hebben een aanlevering, toelevering gehad van diverse nieuwe voorraadmodellen. Het is een Audi Q8, een paar BMW 5 series. BMW M235 krijgen jullie te zien. Er komt een hele mooie dikke S3 voorbij, limousine. Die hebben wij nog een beetje dikker gemaakt. Middels, dat zien jullie zo. En de SQ7, die hebben we showroom klaargemaakt. Maar nog veel meer. Ik zou zeggen, kijk en geniet van aflevering 61. We beginnen deze week met deze prachtige Audi S4 Avant uit 2006 of 2007. Deze auto heeft een 4.2 V8 ongeblazen. Remmen lopen achter niet helemaal lekker. De aandrijfashoes linksvoor is behoorlijk lek. En wat cosmetische aanpassingen. Dennis is bezig met het detailen van een Ford Mondeo uit 2015, net het nieuwe type. Deze hebben we ingeruild op de BMW 540i Touring uit 2019. Een keer wat anders. Erwin is bezig met de storing van de BMW X3. Storing in het climate control systeem, in het navigatiesysteem en het head-up display. Wordt veroorzaakt door de trekhaak module die achteraf een keer is ingebouwd. Deze geeft storing. Mooie Alpha Spider binnen van een trouwe kijker van Kick op de Week. Deze krijgt een interne motorreiniging. Verder had hij een motorstoring die we gaan oplossen. Ondertussen hangt hij al aan het dialyseapparatuur. De Audi S4 heeft een nieuwe aandrijfashoes linksvoor. En de Mercedes AMG GTS is even terug in de werkplaats voor het demonteren van deze velgen. Daar komen de zomerwielen bij op en een stukje onderhoud. Proefritje met de R8 Spider, waar we de aangepaste uitlaat onder hebben gehangen met het kleppensysteem. Het zonnetje schijnt, helaas nog steeds last van het coronavirus. Maar deze combinatie tovert toch wel enigszins een glimlach op je gezicht. Draai hier de weg op en luister en huiver. De prachtige AMG GTS bij ons in de werkplaats voor een stukje onderhoud. Zomerwielen alweer gemonteerd. Stukje medicatie voor de injectoren. Vooral bij direct ingespoten motoren heeft deze AMG motor ook directe benzine-inspuiting. Voegen wij bij het onderhoud altijd een additief voor. Toe voor het brandstofsysteem. Het brandstofsysteem wordt ermee gereinigd. En met name de hoge druk injectoren die hieronder verstopt zitten, worden daarmee extra gereinigd en verzorgd.
Wij gaan van deze indrukwekkende AMG-machine, deze keer gebouwd door, eens even kijken waar ligt de afdekking, gebouwd door onze Duitse vriend met de typische Duitse naam Marco Baumgartner. Wij gaan 8 bougies vervangen. Wij gaan, weet ik nog niet zeker, maar de remvloeistof verversen denk ik. Een olieservice, een complexe olieservice met een dry sump systeem. Kijk, een losse olietank, net als een echte raceauto. Los oliesysteem, een losse olietank met pijlstok, daarom zit de pijlstok helemaal hier. En wordt dan met leidingen gevoed, middels een pomp naar de motor. Dus onderin het karter zit, bevindt zich geen olie. Wordt gedaan, is eigenlijk ooit bedacht bij racemotoren om de motor nog lager te kunnen leggen. Waardoor het zwaartepunt van de auto afneemt en er minder rol is. En met de juiste afstelling de auto theoretisch nog harder de hoek om moet kunnen. Autobedrijf Buyink uit Amerongen is weer hier om een paar inruilers op te halen. Toyota Aygo en de 207 Cabrio. De wagen van Don de Jong is inmiddels gearriveerd. En ze zijn echt zo erg als hij omschreef in zijn filmpje. Verschrikkelijk diepe krassen. Zowel links als rechts. Van voor tot achter. Verschrikkelijk dat iemand dat zo kan doen. Audi A4 Avant is hier om de Chrome Delete uit te voeren. De dakreling moet zwart. De raamlijsten moeten zwart. Zwarte logo's voor achter. Chrome Delete van de grill. En een Aybak verlagingsset. Uiteraard direct begonnen aan de RS6 van Don de Jong. De achterlichten gedemonteerd, de achterbumper gedemonteerd. Dan moeten de raamlijsten eraf. Hier kun je zien dat er ook een beschermfolie op zit. Die gaat er ook vanaf. De handgreep uiteraard, spiegel gaat er vanaf, de voorbumper gaat er vanaf. Hier kun je zien hoe extreem diep die kras is. Eeuwige zonde. Aan de andere kant helaas hetzelfde verhaal dat ik net al aangaf. Hier zijn inmiddels de handgrepen gedemonteerd. En dit alles omdat één iemand even denkt van dat lijkt me wel leuk om daar 2 flinke kras overheen te knallen. De prachtige Le Mans blauwe M3 is weer eens op bezoek, waar we onlangs de IJzerman uitlaat ondergemonteerd hebben. Schitterende kleur, schitterende auto. Deze keer hebben we de zomerset gemonteerd. Splinternieuwe set CSL replica wielen. Voorzien van hageltje nieuwe Michelin Pilot Supersport. De originele band voor de M3. Te zien aan de stercodering. Houdt in dat deze band speciaal volgens BMW standaard, volgens BMW kwaliteitseisen is geproduceerd en nagecontroleerd door Michelin, alvorens hij de fabriek verliet. Zoals je kunt zien, de band achter significant hoger, één grotere hoogtemaat dan de voorband. Die is een stukje platter. Geeft de M3 altijd een hele stoere stand. Geeft hem wat reek mee, zoals dat heet. Kun je zien, is de hellende hoek van de auto naar voren. Heel veel Formule 1 auto's, Le Mans racers, auto's die gebruik maken van aerodynamisch grondeffect, hebben dit ook. Op deze M3 is het natuurlijk een beetje show. Heeft geen echte vlakke bodem, heeft geen diffuser. Maar op een echte Formule 1 auto of een Le Mans racer met een vlakke bodem en een grote diffuser wordt reek toegepast.
om de luchtsnelheid te verhogen onder de auto naar de achterkant toe. Je krijgt een soort van venturi, een tunnel effect. De lucht gaat eronder, komt er voor onder, kan achter vrijer uitstromen, waardoor die lucht versnelt. Waardoor de lucht nog sneller door de diffuser heen jaagt. Waardoor eigenlijk de onzichtbare hand de auto aan de achterzijde naar beneden trekt. Waardoor de auto nog strakker op het asfalt ligt en uiteraard nog meer grip kan creëren en de hoek om kan. Verder hebben we bij de Le Mans blauwe M3 nog een motorstoring die iedere keer terugkomt. Betreft Nockenas sensor cilinderbank 1. Bij BMW is cilinderbank 1 altijd de bank waar de oliedop geplaatst is. Bank 1, bank 2. Uit ervaring weet ik dat 9 van de 10 keer als je Nockenas sensor aangeeft, er een probleempje is met de plunjers van de Vanos verstellers. Dat zijn de verstellers van de Nockenassen. Die zitten hier binnen ingeplaatst. De uitlaat heeft een aparte plunjer. Die zit daar. Een hydraulisch ventiel is dat. En de inlaat ook. Die is hier geplaatst. Om daar zeker van te zijn en niet zinloos dure componenten te vervangen, ga ik nu die plunjers wisselen. Dus ik zet de plunjer van bank 1 in bank 2 en die van bank 2 in bank 1. We laten de klant weer rijden. Wisselt de storing mee naar de rechterbank. Weten we dat die plunjer stuk is en dan gaan we over tot vervanging. Wisselt de storing niet mee, dan hebben we waarschijnlijk een mechanisch probleem in de Nockenasversteller. Ofwel in de sensor zelf. Alleen de sensor zelf sluit ik eigenlijk uit. Zelden gezien dat de sensor zelf stuk gaat. Dus storing hebben we genoteerd. We gaan hem wisselen, rijden en dan hopen we dat de storing meewisselt. Dan hebben we in ieder geval een juiste diagnose gesteld. De olieservice van de AMG GTS. Geen kartenpan, draaisump. De Chrome Delete aan de Audi A4-wand. Logo hebben we achter de ruitenwissel klaar zitten. De raamlijsten zijn al zwart. De dakreling al gedeeltelijk. De grill voor. AMG GTS met het draaisump smeersysteem. We hebben een olieservice uitgevoerd. En dan doen we hem altijd eerst even krenken. Nog een keer. Houd in dat we hem op oliedruk starten zonder de motor aan te laten staan. Want we hebben uiteraard de oliekoeler, draaisump tank, motor, alles afgetapt. Alles meteen mooi op oliedruk, zonder rare geluiden. Alles mooi gevuld. Een zeer delicaat en prijzig stuk techniek. Dus daar gaan we ook zeer zorgvuldig mee om. Net zoals met alles hier. Altijd een leuk moment. Nieuwe voorraad. Blijven toch van die cadeautjes, al heb je ze zelf betaald, blijft toch leuk. Volop bezig aan de S4. Raamlijsten wil de klant graag hooglandzwart. Hooglandzwart S4 logo, hooglandzwarte ringen. Zwart V8 aan de zijkant. We maken nog even een lekkere wandeling op de bejaardenafdeling. Mijn Audi RS4 uit 2001, 58.000 kilometer. Mijn BMW E30 M3. De GT Turbo Fase 2, GT Turbo Fase 1. De 964 Cabrio, Clio Williams. Hier linksonder de Z4 M Coupé.
M3 Cabrio, Golf Rally, G60 Synchro, originele Golf VR6, Jeugdsentiment, Aprilia Replica AV50, NSR80, MBX80, NSR50, 300 SL, die hebben we gewoon in de voorraad staan, de Clio Williams, fantastische auto, die heb ik al vanaf 2007. De 205 GTI Cabrio CTI. Z3 M Coupé. Het prachtige interieur van de AMG GTS. Tot in de puntjes is deze auto afgewerkt. Alles in het leer gezet. Alcantara. Carbon. Prachtige auto. De AMG GTS na service. De gele striping aangebracht en een prachtige hommage aan Weyland Ayrton Senna. En na het onderhoud een proefrit. Even testen of alles goed is. Zeker niet vervelend deze auto. Ozan die mag rijden, onder toezicht natuurlijk, streng toezicht. De Audi S4, daar gaan we technisch weer even van verder. Nieuwe klepperdekverpakkingen, wat nieuwe leidingen erop. De remblokken, nu is meteen duidelijk waarom het slijtagepatroon op deze remschijf zo raar is verlopen. De voering die valt er al tussenuit als je de remblokjes loshaalt en dat is normaal niet de bedoeling. Dus een gedeelte van de remblok was gewoon al weg. Het andere gedeelte valt er tussenuit met het demonteren nu. Dus oorzaak gevonden van de rare slijtage. Het rare slijtagepatroon op de remschijf moet ik zeggen. Blijven toch kinderen, moeten toch even filmen wat er allemaal buiten staat. Blijft prachtig. Audi S3 Limo, die gaan we eens even lekker dik maken. Op de brug, even meten hoe hoog de auto nu staat. Wij gaan plaatsen. Deze H&R sportveren en deze 20 inch turbinewielen. Waardoor deze auto een hele andere look krijgt. Dennis is volop bezig aan de SQ7, 4 liter V8 TDI, het koppelkanon van Audi. Dus een hele mooie, rijk uitgeruste SQ7. Veel opties. Bang & Olufsen, Night Vision, Lane Assist, Side Assist, Alcantara hemelbekleding, panoramadak, ja, luchtvering, adaptief cruise control, LED matrix, noem maar op en zit erop. Ondertussen bezig met het verlagen van de Audi S3 limousine. Wat gaat deze wagen dik worden? Ik ben erg benieuwd. De blauwe H&R veren. Die plaatsen wij uiteraard uitermate professioneel op deze machine. Dat is eigenlijk de meest veilige manier om de veren te wisselen op een auto. Het is hier al een keer vrij goed misgegaan. Of vrij slecht misgegaan, maar net hoe dat je het noemt. En wederom een cadeautje afgeleverd. Helaas weer uit eigen zak moeten betalen. Maakt het niet minder leuk. Wederom een 540i Touring 2017. We hebben wat bannen te draaien volgens mij. Ligt van alles klaar. De volgende levering Audi Q8, 50 TDI en linksonder die witte M2 35 Coupé worden op dit moment gelost. Dus we hebben weer behoorlijk wat werk aan de winkel. Weer een prachtige 540 gelost. Helaas met een lege tank zie ik. Die heeft 43.000 kilometer gelopen. Een mooie, volle auto.
panendak, zwarte hemel. Het zit rijk weer allemaal op en aan. De bekende zak met alle spullen van BMW. Ik zag net zelfs hier een klein detailtje. De lijsten zelfs nog in de folie. Ongelooflijk. Het zijn van die auto's die komen rechtstreeks van BMW af. Zonder rolletjes erin. Deze is gisteren binnengekomen. 540i X-Drive M Sport. 52 gelopen. De bekende zak van BMW met de boekjes erin. Kabeltjes, de dummies, de optielijst. Display key heeft hij weer. En de papieren van de transporteur. Daar komt hij aan, de Audi Q8 5 GTI. Met deze hebben we de planning om 23 inch te gaan monteren. Dus dat wordt een super dikke auto. Buiten het verlagen en de 20 inch velgen worden ook de bougies gewisseld bij de Audi S3. Interne motorreiniging, olieservice. Dus deze kan er zo meteen weer even tegen. Nog even en hij gaat op zijn poten. De grill is terug van de Audi S4, hooglandzwart. Wat een dikke machine. De perfecte verlaging. Het is toch elke keer weer een gokje hoe die komt staan, maar deze staat perfect in zijn wielkasten. Misschien nu een idee om de raamlijsten te ontchromen. Wat een dikke auto. Staat hem erg goed, die wielen. Even in het zonnetje. Echt de perfecte combi. Staat echt geweldig. Deze maand gaat weer terug naar Schagen. Audi S4. Wisselen van de emblemen. En de S4 uit 2006. Krijgt ook nieuwe looprollen, spanrollen en multiriem. De multiriem. Geen overbodige luxe. Flink wat scheurtjes. Ook meteen de spanrollen. Ik moet zeggen de loop- en spanrollen. En hier liggen de nieuwe delen klaar. Origineel Audi. Nieuwe grill binnengekomen voor de S4. Klant wil alleen graag de chrome ring vervangen door een, een andere kleur. Die gaan we dus reppen. Ik wil hem graag in die mat zilveren kleur hebben. Dus een beetje het idee van de raamlijsten of van de dakreling. De spiegels. Dat is wel mooi, het is een vrij dure grill. Dus die wordt middels deze rep ook weer mooi beschermd tegen de steenslag. En mocht hij ooit puntjes krijgen, dan kunnen we het verwijderen en nieuw aanbrengen. De oude grill die had... Wat chroom wat losliet van de chrome rand. Dat zag er een beetje vreemd uit. En het binnenste gedeelte, het grijze gedeelte van de grill, was ook al minder mooi in orde. Dus daar zat er weer een mooie frisse neus dadelijk in die S4. Het logo, de chrome ringen, wil deze klant graag hoogland zwart hebben. Die gaan we uiteraard ook nog plaatsen. Maar eerst even deze single frame. In de juiste folie. Compleet nieuw onderstel voor de SLK 55 AMG.
Deze hebben we geleverd en voorzien van verlagingsveren. Bleef maar rammelen en niet fijn lopen. Dus we hebben nu een compleet nieuwe set klaar liggen. Bilstein in combinatie met Aibach. Single frame wordt nu vastgeklikt aan de grill. Alles mooi nieuw. Alpha Spider is weer klaar. Een soort van magneetklepje wat op het schutbord zit gemonteerd. Daar zitten een paar slangetjes aan en eentje ervan was afgebroken. Dus zoog je daar min of meer wat valse lucht. Deze is vervangen en hij loopt weer perfect. De nieuw binnengekomen BMW M5 voorzien van 21 inch licht metaal. We geven de Audi A4 even een beurtje. Daarbij wordt ook de paravan schoongemaakt uiteraard. Wordt heel vaak vergeten. Mini Cooper S met een rammelende distributieketting. Dus Mini naar binnen, op de brug en sleutelen maar. Deze gaan we dus voorzien van een compleet nieuwe distributiekettingset. De Audi A4 staat zo goed als klaar, alleen nog even uitlijnen. Ja? Ja, dat kan ik niet zeggen. Oh. Wat zijn we doen, Erwin? We gaan die rammelende distributieketting die we zojuist in de video hoorden, die gaan we vervangen. Hier is hij zichtbaar. Ja. Dit is hetgene wat die radel net veroorzaakte. En wat is dan de oorzaak? Die ketting wordt langer. Erwin? De ketting wordt langer, er zit een spanner. De spanner wordt ook minder, maar die ketting rammelt gewoon langer. Doordat die motor gewoon heel lang met te weinig olie heeft gereden. Oké. Okay. Maar heeft het alleen maar te maken met weinig olie of is gewoon de kwaliteit van zijn ketting niet zo fantastisch? Die is ook niet bijster goed. Oh. Alleen ja, als je nog maar met 1,5 liter olie in het karton rijdt, lange tijd. Dat is ook niet bevorderlijk natuurlijk. Dus nou moet dit los? Er wordt vaak geklaagd over die motoren dat ze slecht zijn, maar ik vind het eigenlijk best knap dat alleen maar de ketting stuk gaat als er gewoon lange tijd met 1,5 liter olie wordt gereden. Ja, dat klopt. Dus in principe is misschien de motor nog helemaal niet zo verkeerd. Nee. Ik vind ze wel een olielampje, maar die oude minis heb ik een olielampje. Nee, alleen een oliedruklamp. Ja. Alleen dat gaat pas aan als er nog maar 1,5 liter is. Ja, als je al kapot gelopen is. Ja. Ik ga het lampje aan. Nou, dus maar ik heb wel meegemaakt waar zelfs het oliedruklampje van aanging en waar de krukas lagen, er zo nog heel van waren. We hebben nieuwe kettingen ingezet, olie erop, starten en die rij je als het goed is nog steeds. Verder valt het qua vervuiling erg mee, hè? Een hele mooie, schone motor, hoor. Eigenlijk best een nette mini, alleen ja, veel gemaakte fout is. Er zit geen oliepeilsensor in, dus ja, vaak van dit soort problemen helaas. Maar dat gaan we maken. Ja, dat gaan we zeker maken. Het ophalen van de Audi A4 Avant. Nu alleen nog een paar mooie 19-inch en misschien nog wel 20-inch velgen geleverd aan deze meneer. En dan is hij helemaal af. Maar een heel mooi begin is gemaakt. En zo komt het kettingsetje dan uit de N14 mini motor. Heeft maar één nok en afstelsteller. Geleiders zijn heel gelukkig. Maken we ook regelmatig mee. Breken er stukken af van die geleiders. Met name aan de bovenkant. Of de geleiderrail die hierin zit. Zit een stuk, een soort van teflon geleiderstrip in.
Brokstukken vallen onder in de karter. Kun je ook nog het karter even demonteren. Om die brokstukken eruit te halen. Is allemaal wel te doen. Alleen dan ben je een uurtje of twee zo weer verder. En het nieuwe setje gereed voor montage. Nok en afstelsel blijft behouden. Goed is goed. Tanden zijn ook niet spits. Is gewoon keurig in orde. Onderhoud gecombineerd met een interne motorreiniging van Dynamic Flush voor deze Audi A6 limousine. Lekker, die vind ik zelf nou altijd een super mooie feature. Velen hebben er een hekel aan. Er zitten geen spies op de tandwielen, zowel beneden als boven. Dus nu is alles gemonteerd en je kunt volledig traploos alles ronddraaien. Tot het moment dat die bouten hierboven en onder vast zitten. Dus eigenlijk alleen de klemkracht van die bout die ervoor zorgt dat alles op tijd blijft staan. Ongelooflijk dat het dan niet verdraait, niet verspringt. Zit muurvast. Alleen het geeft wel de mogelijkheid door die distributie volledig traploos en zo nauwkeurig mogelijk af te stellen. En de Mini loopt weer een stukje mooier. Hij loopt weer boterzacht. Geen rammen in de ketting. De Audi RS6 van Don de Jong is weer terug van weg geweest. We zijn alweer aan het opbouwen. Gewoon bijna klaar. De klinken moeten nog gemonteerd worden. En de achter- en de voorbumper en de achterlichtjes. En dan is deze weer klaar. BMW X5. Onderhoud in combinatie met Dynamic Flush. De klepperdeksels van de blauwe S4 4.2 V8. Voorzien van nieuwe klepperdekselpakkingen en de bougieschachtafdichting. De halve maandjes, rubbertjes, alles wordt vervangen. Verder ziet deze motor aan de binnenkant heel fris uit. Ondertussen is er weer een nieuwe multiriem gemonteerd. Mooie frisse motor aan de binnenkant. Zo hoort hij te zijn. Het plaatsen van de halve maandjes. En dan kan zo meteen de klepperdeksel weer gemonteerd worden. Dit is alles wat we vervangen hebben. Nogmaals de klepperdekselpakkingen, de bougieschachtafdichting, de 8 bougietjes, de halve maandjes, de remblokken, looprol, spanrol. Een stukje remvoering, afdichtingen, alles is netjes gedaan bij deze auto. De BMW 225 diesel coupé, esteriel blauw, volledig M-Sport uitgevoerd en heel mooi vol. De enige in Nederland te koop op dit moment, kan morgen alweer anders zijn. Ingerald op de M4 Competition. Voorzien van M-sportstoelen met Alcantara afwerking. Harman kardon. Elektrisch schuifkanteldak. Mooie M-logotje in de stoelen verwerkt. De nieuw binnengekomen 320i Touring uit 2018. Iets meer dan 30.000 kilometer gelopen. Ook deze M-sport uitgevoerd. Het nieuwe model. LCI,
En ik mag het misschien nog wel LCI 2 noemen. Met de volledig LCD cockpit. Zie je maar heel weinig bij een 320. Navi Professional, climate control. Mooi afgewerkt dashboard met stiksels. Leren met sportstoelen. Zwarte hemel, panodak. Nieuwe Audi A1 op bezoek. Voor het wisselen van de logo's. Voor en achter wil deze meneer graag zwarte ringen gemonteerd hebben. Bij deze. En voor bij deze. Bij ons binnen deze middag voor een dynamic flush behandeling. Deze youngtimer met bijna 3,5 ton op de klok. BMW E53 X5. 3 liter benzine. Met de nog steeds na 3,5 ton zijde zacht lopende BMW M54 benzinemotor erin. Dan heb ik flush bij deze kilometerstand, kan zeker geen kwaad. Variabele knock-and-ass timing, dat soort systemen zitten al in deze motoren. Dus wordt netjes mooi gereinigd. Ik ben erg benieuwd, hij loopt strak, maar ik ben erg benieuwd of hij straks nog mooier zal gaan lopen. Bekende R8 V10 Spider weer op bezoek voor een ontzettende mooie verfraaiing. Klein detail, maar deze tankdeksel is toch wel erg mooi geworden. Er zat een aluminium tankdeksel op, hoogglans zwart gespoten met ingelegd hoogglans rode letters. Heerlijke auto. We rijden de Audi SQ7 even binnen. We hebben een paar nieuwe schoenen binnengekregen. Maatje groter. Nu is deze auto voorzien van 21 inch. Dat gaat over naar 22 inch. Daarbij spuiten we de naaf even. Mooi fris weer. Gaan we eerst ontroesten. Zover je het roest mag noemen. Maar we gaan die weer mooi voorzien van zilveren lak. Ondertussen bezig met de Audi Q8. Chromedelete. En een mooi klein geitje van een klant van ons. Bedankt voor de goede service. €20 voor de friet komende vrijdag. Hij komt zijn AMG GTS weer ophalen. Daarnaast rijdt hij nog een hele mooie SLK 350. Kijk, en van een setje 21 inch naar een set 22 inch SQ7 wielen. Performance wielen, maar net hoe deze noemt. Staat hem erg goed. Wat ik net al aangaf, onder de Audi Q8 gaan we 23 inch monteren. Dus dat... Dat wordt ook echt wel een mooi projectje. Wordt volledig ontchroomd. 23 inch eronder. Nou, ik ben erg benieuwd wat dat gaat worden. Die rijdt weer op een bandenmaat hoger dan de Q7. BMW M5 F90 is binnengekomen. Daarbij gaan we even de bumper spuiten. Hiervoor, middenonder, zie je een klein butje in de bumper zitten. Dus daar kunnen we spot repairen, maar wij kiezen er dan voor om zijn bumper volledig te demonteren. Alle roosjes eruit en volledig in de nieuwe lak te zetten. Ook hier links een klein schaafwondje. Daarvoor demonteren wij de hele bumper en gaan we hem helemaal nieuw maken. Audi RS3 limousine op de brug. Tijdelijk even andere wielen aan de rechtse kant. Deze man had graag zijn naven gespoten. En daarbij ook zijn wielen hersteld. Een paar flinke en rare beschadigingen. Hij heeft zijn wielen graag weer nieuw. Dus daar gaan we voor zorgen. Ook twee nieuwe voorbanden moeten we monteren. Ook deze heeft een hele rare beschadiging. Dennis heeft de BMW M2 35 al klaar. Dus die gaan we zo snel mogelijk fotograferen en deze week online. Het monteren van de nieuwe 20 inch velgen op de nieuw binnengekomen 45i X-Drive Touring uit 17. Deze gaan het worden. Het is de eerste keer dat we dit model monteren, dus ik ben benieuwd hoe het mooi staat. De fotoshoot van de 320i Touring en van de 225D Coupé.
de lekker dikke Audi SQ7. Nog een dukje op de motorkap verwijderen en hij is klaar. Dit was jouw weer aflevering 61 van Rijd Kick op de Week. Uiteraard zien we jullie volgende week graag terug voor aflevering 62. Wij hebben zo'n YouTube kanaal met meer kijkers dan abonnees. Dus alsjeblieft even onder op het knopje drukken, abonneren, belletje aanzetten. En je krijgt automatisch een bericht wanneer wij een nieuwe aflevering plaatsen. Volgende week komt er een hele mooie week aan. En tipje van de sluier, een rode Ferrari 488 GTB, 670 pk, 10.000 kilometer gelopen. En dat is eigenlijk het begin van een viertal exoten die binnen gaan komen. Die week daarop komt er nog een mooie exoot binnen, maar dan moet je maar gewoon kijken. Abonneer even, dan krijg je een berichtje wanneer wij nieuwe content plaatsen. Ja, rest mij nog om jullie een fijn weekend te wensen en heel graag tot volgende Rijd Kick op de Week.